أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم In naam van Allah, de barmhartige, de genadevolle. Beste luisteraar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Met betrekking tot het vasten in de maand Ramadan komen er veel vragen bij ons op. Behalve de jurisprudentiële aard, zoals de leeftijd van vasten, het vasten van patiënten en reizigers, de betaling van fidya of andere soortgelijke vragen komen bij ons op. Het onderwerp van mijn dars van vandaag zal ook gaan over de relevantie van Ramadan kwesties en inshallah zullen de antwoorden op dergelijke jurisprudentiële vragen in de dars van vandaag komen. Wat is vasten tijdens Ramadan? Het vasten is derde zuil van islam. Hierdoor leert men zich beheersen en stijgt de verdraagzaamheid. Tijdens het vasten mag je vanaf zonsopgang tot zonsondergang niet eten of drinken. En je mag ook geen slechte daden of zondes doen. Voor wie is het vasten verplicht? Het vasten is verplicht voor volwassen mannen en vrouwen die gezond zijn en niet aan het reizen zijn. De zieken en de reizigers moeten de gemiste dagen later inhalen. De zwanger en borstvoeding gewende vrouwen en de langdurig zieke mensen zijn vrijgesteld, maar zij moeten een fidya geven. Beste luisteraar, als we nu kijken naar de leeftijd van de puberteit voor het vasten, vanaf welke leeftijd wij moeten vasten. Hierop wijzend zegt de tweede kalif, Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu. Er zijn velen die zelf kleine kinderen laten vasten. Er zijn echter verschillende grenzen en verschillende tijden voor elke plicht en elke gebod. Naar onze mening begint de periode van sommige geboden vanaf de leeftijd van 4 jaar. En er zijn sommige geboden die gelden vanaf 7 tot 12 jaar. En zijn sommige geboden die gelden voor kinderen vanaf 15 tot 18 jaar. En dat is de grens van de puberteit. Men moet er een gewoonte van maken om de kinderen te laten vasten vanaf de leeftijd van 15 jaar. En het vasten op de leeftijd van 18 jaar moet als verplicht beschouwd worden. Zo zei, ik herinner mij dat we vroeger, toen we klein waren, graag wilden vasten. Maar de belofte Messiah alayhi salatu wassalam stond ons niet toe om te vasten. En in plaats van ons op te leggen om te vasten, beveelde hij ons om dit niet te doen. Men moet de kinderen altijd van het vasten onthouden, zodat zij gezond blijven en zodat hun lichaamskracht blijft ontwikkelen. Daarna, wanneer de tijd komt dat hun lichaamskracht ontwikkeld is, dat de periode is van 15 jaar, moeten we hun laten vasten en het geleidelijk aan opgebouwd worden. In het tweede jaar moet men meer vasten dan in het eerste jaar. En in het derde jaar moet men meer dan in het vroege jaar. Op deze manier moeten zij geleidelijk aan het vasten gewend raken. Hazrat Khalifatul Masih Sani radhiyallahu ta'ala anhu heeft gezegd dat de kinderen
vanaf 15 jaar moeten beginnen met een paar vasten, maar vanaf 18 jaar zijn ze verplicht om te vasten. Wanneer moet men vasten? Wanneer men de maand van Ramadan heeft gezien, begint het vastenperiode. De intentie is ook belangrijk voor het vasten. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam heeft gezegd dat als iemand morgens geen intentie doet, dan is het vasten niet geldig. Er zijn geen bepaalde woorden voor intentie. De zieken en de reizigers moeten niet vasten. Allah heeft in de Koran gezegd dat als iemand van jullie ziek is of op reis is, moet hij niet vasten, maar hij mag deze dagen later inhalen. Als iemand helemaal niet kan vasten, moet hij per gemiste dagen een persoon in nood het eten geven. De belofte Messias wassalam, vermeldt: het is een feit dat het volgen van de vrijstellingen van de heilige Koran ook gerechtigheid is. God Almachtig heeft de reizigers en de zieken toestemming gegeven en vrijgesteld om op een andere tijd te vasten. Dus dit bevel moet ook gehoorzaamd worden. Ik heb gelezen dat de meeste hoogwaardigheidsbekleders zover zijn gegaan om te zeggen dat het een zonde is om te vasten als men op reis of ziek is. Want het doel is het welbehagen van Allah de Almachtig, niet zijn eigen wil. In het welbehagen van Allah is in zijn gehoorzaamheid. Wat hij beveelt, moet men gehoorzamen, en zijn bevel moet men niet onderschenken. Dit is wat hij heeft bevolen. Er is geen beperking of het een dergelijke reis of een dergelijke ziekte moet zijn. Ik was niet gedurende mijn reis en wanneer ik ziek ben. Er zijn 4 condities om te vasten tijdens het reizen. Als je wandelt of op een vervoermiddel zit, mag je niet vasten. Als je ergens overnacht, mag je kiezen of ja wel of niet vasten. Als je na de zonsopgang vertrekt en voor de zonsondergang terug naar huis komt, mag je ook kiezen of ja wel of niet vasten. Als je ergens meer dan 15 dagen verblijft, moet je wel vasten. Als wij kijken naar de islamitische leren in termen van fidya, zijn er 3 vormen. De algemene regel is dat een persoon moet vasten en als hij het zich kan veroorloven, moet hij fidya betalen. Het is verplicht om te vasten en het is sunnah om fidya te betalen. En dankbaarheid tonen aan Allah dat hij mij de mogelijkheid heeft gegeven om deze daad van aanbidding te verrichten. Het geven van fidya voor de vasten van Ramadan is niet nodig voor iemand die door een tijdelijke ziekte gedwongen is geweest om enkel vasten te missen. Behalve dat hij de fidya betaalt met de intentie dat Allah de Almachtig hem zal helpen om die vasten in te halen die hij door ziekte of reizen heeft gemist. En de zegeningen ontneemt van die vasten van de Ramadan die hij door noodzaak heeft moeten missen. De verplichte fidya van de vasten van de Ramadan is alleen voor diegenen die het zich kunnen veroorloven en van wie niet verwacht wordt dat zij in de nabije toekomst in staat zullen zijn de vasten in te halen. Sehri, het eten voor zonsopgang. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam heeft gezegd: moslims eet sehri omdat deze gezegend is. Het verschil tussen moslims en andere religies is dat moslims het vasten met sehri beginnen en andere religies niet. Het is geen
zeggen om te vasten zonder suhoer te eten, maar het is toegestaan om te vasten zonder suhoer te eten als je ogen open zijn, als de dag eruit aanbreekt en er geen tijd is om suhoer te eten, maar het is geen gewoonte om dat te doen. Daden waardoor het vasten verbreekt. Als je bewust iets eet of drinkt, als je seksuele gemeenschap hebt, als je een spuit krijgt, als je bewust overgeeft. Er is overgeleverd in hadith dat als een vastend onvrijwillig braakt, hij het vasten niet in moet halen. Maar als een vastende opzettelijk moet overgeven, hij het vasten moet inhalen. Het vasten bewust verbreken is een hele grote zonde en man wordt hiervoor bestraft. Daden waardoor het vasten niet verbreekt. Als iemand onbewust iets eet of drinkt, als iemand een gerecht proeft en direct uitspuwt. Over etikaf. Etikaf zou moeten beginnen met de Fajr gebeden van de 20ste Ramadan. Omdat het duidelijk is van de profeet sallallahu alaihi wasallam dat hij etikaf 10 dagen hield. En 10 dagen zijn voltooid als men zit in etikaf op de ochtend van de 20ste Ramadan. En wanneer de maan van Eid verschijnt, is de etikaf van de motikif voltooid. Mogen Allah ons de kracht geven dat we zoveel mogelijk zegeningen van de maand Ramadan kunnen verkrijgen. Amin. Jazakumullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.